Cambuur kreeg juist het teleurstellend presterende MVV op bezitten. Een verslag van Andor Faber. Cambuur is de ploeg in vorm de Aron Wiking en ook in de wedstrijd in MVV zetten de Leeuwers goed uiteindelijk. Het is Martijn Barto, maar de eerste kans van de wedstrijd. Misschien Scott Geert Oer. MVV moet het benam van de counters hebben zoals Jermaine Wakali. Hij krijgt de bal waarom, hel het dan uit. Erik Cummins kan redden, maar dan staat Pieter Nijs er om de rebound binnen te tikken. Cijferwermers kijken, dat is de man die de bal van de linie helpt. En Sjug, hoe te juicht, krijgt al had er een doelpunt maken. Hij redt Cambuur en voorkomt de 1-0 voor MVV. Cambuur krijgt dan een vrije trap te nemen van de linkerkant. De bal gaat om alles en Eltsen niet voorbij. Uit zijn om Martijn Barto, maar hij tikt de bal in de peel. Op een neigend doelpunt dus voor Barto. Iets in 200ste competitiewedstrijd speelt voor Cambuur. In de tweede helft komt MVV er dan gevaarlijk uit. Maar een voorzet van de rechterkant. Het is Tirani met Scott, maar de goede redding van Erik Cummins. Het gaat in de slotfase alleen het dorst nog mis van Cambuur. Het is hier Tuur Houben die de bal krijgt. In duel met Xander Houtkoop. Hij krijgt de bal wat gelukkig mee. Kan naar Samator in de richting van Cummins. En hij scoot de bal onder Cummins terug in de goal. MVV neemt de leiding 10 minuten voor tiert in het Cambuurstadion. Hij kan Samator in en maakt het dus de 1-0. En dan wordt het in de slotfase echt nog 2-0 als Sami Mai Hielendal vrijstiert bij een vrije trap. Hij maakt het de 2-0 voor MVV en bezwaart het Cambuur dus een nederlaag. De Leeuwers verliezen met 2-0 van MVV. Als je ziet dat je voornamelijk tegen jezelf speelt, zie je ook hoe rustig het stadion is. En je krijgt dus het publiek er ook niet achter. En dat kan ons ook er doorheen slepen. En met op laatste wat opportunistischer spel, dan moet je ook geluk hebben dat die ballen goed vallen. Alleen, ik denk dat je dat gedurende de wedstrijd al niet afdwingt. Dus dan vallen die ballen op laatst ook niet goed. Nou ja, en de tegengoals, dan zien we er wel heel slecht uit, vind ik. Het was heel lastig te voetballen. Ze gingen heel veel inzakken. Ze maakt het veld heel klein, dan is het heel moeilijk om de ruimtes tussen te vinden en vanuit daaruit het spel te maken. Dus, dat we gewoon moesten blijven gaan. Zwaar gefrustreerd sta ik hier.